zijn helemaal van scratch begonnen. En zoals ik al net zei, je moet gewoon, ja, we hadden geen subsidies, helemaal geen 1 cent. Dus alles hebben we dus zelf moeten doen. Dat is goed. Ja? Dus samen met Felix hebben we hier plannen gemaakt, hebben we schetsen, we hebben zelfs filmpjes gemaakt. De inrichting hadden we al, nou, in het eerste begin ben ik toen naar de Joelines gelopen, verteld, helemaal enthousiast. Die zei, nou, als je iets nodig hebt, kom maar. Dan, ik heb waarschijnlijk nog wel een erger voor je en ik heb nog wel een antieke tafel, dus, en dat was ook al bijna 1,5 tot 2 jaar geleden. We staan hier nu aan het begin. Ik heb gezeten met Julie van Hengveld, die is er vanavond niet. Die heeft zich echt opgesloten in Mogi Baduru en het Nationale Archief om zoveel mogelijk informatie te vergaren. En ik heb zelfs een broer van mij in Nederlands gek gekregen om naar allerlei archieven te gaan om te kijken wat er nog is. Vaders van Tilburg hebben ook een heel groot arsenaal. En ik denk dat we nog lang niet uitgeput zijn. Dus als u hier om u heen kijkt, dus op deze zuilen die u nu ziet, dan zijn we dus begonnen met het begin even aan te geven. We zijn er nog steeds niet, maar in ieder geval, je kunt er vast een beetje de sfeer proeven hoe het in die tijd kunnen zijn geweest. Ik weet, mijn vader, zijn voetstappen als jongeman zijn ook hier. Dus voor mij geeft dat ook wel weer een bepaalde speciale band. Hij was toen al een soldaat in die tijd. En hij is zelfs gevangen gezeten, geloof ik, in een van deze bogen. Ik weet niet zeker of het een van deze bogen was, of aan de andere kant, omdat hij een keer had gezet. Het verkeerde palabra gezet had. En ik spreek dan over begin 1900 hoor. Top, hè? Zoiets, hè? Ja. Eva Breukink, Gairo Lobo, hebben we allemaal meegeholpen. En het schrijven ook van het projectplan. En dus zover zijn we gekomen. De bogen zijn allemaal schoongemaakt. Je ziet, er is verlichting aangebracht. Kunstenaars hebben in het verleden, of de afgelopen jaren, hebben ze hier ook workshops gedaan. Of hebben hier sessies gehouden, hebben hier getekend, geschilderd. En elk centje wat ze hebben verdiend, dat kregen we een deel van terug. En dat ging in het potje van het Rifford Museum. Dat wil ik ook hartstikke bedanken. En de boog hiernaast biedt even onderdak aan het project Kathedraal van Doornen. Dat is ook een project wat de geschiedenis ook goed zal weer schrijven. En zolang het museum nog niet helemaal volledig is, kunnen we deze 2 projecten mooi combineren en die aandacht ook mooi verdelen. En ik denk dat het elkaar heel erg goed aanvult. Mocht u wat meer informatie willen hebben over de boog hiernaast, of de Kathedraal van Doornen, dan zijn ook de vrienden van de kathedraal aanwezig, onder andere Bernadette en Herman van Berg en Jolijn. Dus u kunt altijd ook voor die informatie hier terecht. Nou, we hebben 2 jaar achter de schermen gewerkt en wij vonden de tijd van laten we het nu toch maar openen. Ook al zijn we er nog lang niet met het museum wat we voor ogen hebben, maar het is het begin van het museum van het Rifford. Dus zoals u ziet, de borden zijn in meerdere talen. Dus ook geschreven door Mirjam Goya de Boer, heel goed, mooi vertaald. En we willen met de naam gaan werken, Nationaal Archeologisch Antropologisch Museum. We zijn blij dat François Verhoeven hier is. En dankzij jou kunnen we waarschijnlijk hier een echt kanon krijgen. Dat ging niet zo snel, dat heb je niet 1, 2, 3 hier zo voor de deur liggen. Maar dat, in de toekomst zullen hier veel fotomomenten plaatsvinden voor de deur met een echt werkelijk kanon. François? En we gaan natuurlijk ook meer gebruik maken van attributen van het naam. Dat staat allemaal een teken van. We gaan samenwerken met studenten van de Instituto Buena Vista, de IBB. Met deze studenten gaan we een filmpje ontwikkelen. Dus op den duur zult u geen panelen meer zien, maar er wordt een strak, hedendaags museumpje met apps die ontwikkeld zullen worden. Filmpjes die in de bogen zullen afspelen. En er zal een vorm zijn van animatie, film. En dat is dus ook helemaal in ontwikkeling. En wordt ook in 4 talen wordt het eigenlijk ook aangeboden aan
de toerist, de bezoeker en ook voor jongeren, kinderen, waar het thema exposities voor gaan doen. We gaan alle kanten op, we gaan officers, dinners gaan we hier houden, gaan we kijken wat gebeurde hier, want vroeger hier in het Rifford was een officersmes. En dat schijnt heel goed gekookt te zijn geworden, wat je zo een beetje uit de verhalen kon halen. Dus we gaan een beetje onderzoeken wat werd er gegeten, wat werd er gedronken. En dat kunnen we ook allemaal terugbrengen, weer terug naar de bogen en de mensen de beleving geven van toen, van vroeger. Maar goed, we zijn er nog niet, want ik ga jullie nou allemaal een gunst vragen. Ja, het budget van het museum is nog steeds niet erg groot, eigenlijk helemaal niks. En wij hopen heel erg dat u met uw kennis of goede ideeën komt en ons kan verrijken. Ja, voor de gehele geschiedenis. We willen folders maken, boekjes, alles willen we terug laten komen. Nou, misschien kunt u ons helpen met een donatie. Of misschien kunt u ons helpen met het kopen van bepaalde zaken die hier staan. Annemieke Dikker heeft een hele lijn ontwikkeld, speciaal nu voor het museum. Ze heeft een serie Heart for Arts ontwikkeld. Als u een hart koopt